Welkom bij Energie van het Noorden. Want energie is heel belangrijk voor Noord-Nederland. Wist je dat er in Groningen, Drenthe en Friesland nu al 25.000 mensen in de energiesector werken? En dat wordt nog veel meer. En wist je dat we hier in 2015 100.000 energiezuinige woningen hebben? En dat er dan 100.000 auto's en scooters op duurzame brandstoffen rijden? Ja, Noord-Nederland als energieregio, of Energy Valley zoals het ook wel heet, als voorbeeld voor heel Nederland. Niet voor niets zet het kabinet Energy Valley in hetzelfde rijtje als Schiphol of de Rotterdamse haven. Zo belangrijk zijn we als energiesector voor de rest van het land. Omdat hier nu al veel gebeurt en straks nog veel meer. Energie uit gas, wind, zon, koeienmest, papier, vuilnis, algen, koolzaad en nog veel meer. Kortom, kijk de komende weken naar Energie van het Noorden. Maar je moet elektrisch autorijden van Emmen naar Haas voor een paar euro. Zwemmen in warm wetter uit de zuivelfabriek. We rijden met een warmte-camera-auto die zocht hoeveel energie je huis lekt. En we laten zien hoe je in Greenslaan, Friesland en Drenthe je energierekken omleeg krijgen. Maar eerst, hoe green binnen we ons in Noord-Nederland? Hoe groen ben ik? 7? 7 of 8. 5. 7. 7. Ja. 7. 6 of 6? Ja. Nou, doe maar op een helft. 5 maar? Ja. Ik denk een 7. Ik denk een 6. Waarom? Ja, dat altijd dingen beter kunnen, denk ik. Het is wel belangrijk, alleen het wordt vaak zo overtrokken tegenwoordig. Ik ga over op groene stroom. Daar ben ik net mee bezig. De verwarming een uur van tevoren voordat we naar bed gaan naar beneden doen. Nou ja, ik probeer eigenlijk wel zo vaak mogelijk het openbaar vervoer te nemen of de fiets. We zijn van plan ooit zonnepanelen te nemen. Maar die plastic zakjes hier, ze zijn niet echt duurzaam bezig. Nee, klopt. Deze auto is bijzonder. Niet omdat hij heel erg mooi is of heel snel kan rijden. Nee, deze auto kan warmtelekken in huizen detecteren. En dat doet hij daarmee. Hij kan dus zien of je woning goed geïsoleerd is of juist niet. En dat is interessant, want ongeveer de helft van je energierekening gaat op aan verwarmen. Hi, Dirk. Hey. Hi. Hey. Dus wat doe jij hier allemaal? Het ziet er heel high-tech uit. Ja, dat klopt. Nou, wat je hier ziet, dit is een opnamevoertuig. En bovenop het dak zie je een heel aantal camera's staan. Ja. Die nemen temperatuurverschillen op van de omgeving. Dus als je naar de beelden kijkt, dan zie je ook... We kunnen onszelf ook zien. Even zwaaien. Hallo. Ja. En de rest van de ploeg. Hallo. Lachen zeg. Ja. Dus waar je heel erg rood bent... Wat... Dat is warmer dan de rest van de omgeving. Ja, dat is natuurlijk heel erg leuk, Dirk. Maar wat hebben we hier eigenlijk aan? Nou, het maakt heel inzichtelijk wat er aan de hand is met je woning. En als je je energierekening bekijkt... dan kun je iets gaan besparen op elektriciteit. Bijvoorbeeld spaarlampen, maar dat is maar een fractie van je energierekening. Als je dat nou op warmte zou willen doen... dan wil je natuurlijk graag weten waar zou dat kunnen in je woning. En doordat we deze technologie inzetten door middel van zo'n auto... kunnen we razendsnel straten, wijken, buurten in kaart brengen. En kan een gemeente of een woningcorporatie heel snel zien wat er aan de hand is... en waar je bepaalde programma's kan gaan doen... zodat mensen echt gaan besparen. Ja, en dan wordt het eigenlijk interessanter voor je portemonnee. Zeker, en daar is het om te doen. Ja, nou, ik wil wel een eindje rijden. Nou, laten we dat eens doen. Ja. De infraroodbeelden die de cameraauto maakt, liet de koertje wet warmte uit je huis lekker kunnen zoeken. En dat kan per huis nogal verschillen. Zij is de gasrekken van een min-isolaire huis uit 1960 ongeveer 1240 euro per jaar. En die van een goed isolaire huis maar 648 euro. De komende afleveringen rijden we kriskras door Noord-Nederland en scannen we allerlei huizen. Bovendien spreken we bewoners die zelf iets doen om hun energierekening te verlagen. Zoals André uit het Drentse Zuidwolde. Zijn huis uit de 80er jaren wie al goed isoleren, alleen nog de vlier nog net. En dat gebeurt goed met zogenaamde chips. Het is een soort piepschuim in de vorm van chips. Ja. Dit is die slang waar die chips doorgaat. Ja. Hij gooit het daar in de vrachthouder, gooit hij het in de grote trechter. Dan wordt er gewoon ondergeblazen. Ja.
Weet je eigenlijk wat je aan energie verbruikt? Ja, zo'n beetje 1800 kub gas per jaar. En hoeveel scheelt jou dat straks op je rekening? Ik hoop dat er een 300-400 kub per jaar besparen gaat. Laat het maar €200 zijn per jaar. Dan ben je toch met een jaar of 4 heb ik het spul eruit. Ja. Ek Boorman viel wel van dit soort besparings en liet dus Krekkers André zijn vlier isoleren. De totale rekening inclusief gas is €265 in de maand. Maar uiteindelijk heb ik begrepen dat het een rendement oplevert van 10%. Hoe komen we eigenlijk aan onze energie? Ja, er loopt een gasleiding naar ons huis voor de cv om op te koken. Er komt stroom uit het stopcontact. Heel gewoon. Die stroom komt uit centrales, van windmolens of zonnepanelen. Van afval kun je ook energie maken, of zelfs uit poep. Maar aardgas is nog steeds onze allerbelangrijkste energiebron. 60% van uw elektriciteit wordt op dit moment opwekken door aardgas, 20% door steenkool, 4% wien, 1% zinne, 5% biomassa, 4% kernenergie en 6% olie. Aardgas is dus uw haatbrandstof. Het oendeel wien en zinne en bio-energie zal in de toekomst groter worden, maar het waait net altijd. De zinne schijnt net altijd. En daarom is er een basis nodig om die wisselende energieopbrengst op te vangen en te compenseren. Zodat onze totale energievoorziening elke dag constant blijft. Want ja, niet de was kunnen doen omdat het niet waait of omdat het bewolkt is, dat wil je niet. En daarom blijft aardgas als schoonste fossiele brandstof nog heel veel jaren zo belangrijk. Want het geeft minder CO2 dan olie en kolen. En dat aardgas komt allemaal uit Slochteren. Nou, voor een groot pad. Uw aardgas komt in de praktijk uit zo'n 250 verschillende velden, Grutte en Lietse. Een soort in Noord-Nederland, maar ook onder de Waadzee en de Noordzee. Vaak op zo'n 3 of 4 kilometer diepte. Dat wordt woend door allerhande verschillende productiemaatschappijen. Al dat gas gaat naar zogenaamde behandelingsstations, zoals in Uithuizen. Daar wordt het geschikt maken voor veilig gebruik thuis. En dan transporteert GasUnie het via heel grote hoofdleidingen. Netwerkbedrijven zoals Enexis brengen het dan bij je thuis. Hier in dit gebouw in Groningen zit onder de grond een grote kelder met heel dikke muren. En daar zitten GasUnie-mensen dat grote gastransport allemaal te regelen. En het is er zwaar beveiligd. Normaal mag er nooit iemand naar binnen. Maar vandaag maken ze voor ons een uitzondering. Hi. Hallo. Aniek. Welkom, Chris GasUnie. Dank je, wat heb je een prachtige werkplek. Mooi, hè? Ja. Gaan jullie gelijk mee? Ja, gaan we kijken wat er gebeurt? Ja. Chris, waarom is dit nou eigenlijk zo geheim? Ja, het gaat er niet zozeer om dat het geheimzinnig is. Het is alleen wel heel erg belangrijk wat hier gebeurt. Hoe weinig mensen hier ook zitten, vanuit hier wordt dus het hele gastransport door heel Nederland tot in elke uithoek bestuurd. Dit is de cockpit van het gastransport in Nederland. Wauw, dus hier zitten ze echt schuifjes open, schuifjes dicht het gastransport te regelen? Ja, op een geautomatiseerde manier natuurlijk. En het is zelfs zo dat in een gebied, pak een gebied waar veel gas wordt verbruikt, bijvoorbeeld het Westland, waar veel kassen zijn. Als daar iets met de temperatuur gebeurt, bijvoorbeeld er schuiven wolken voor de zon. Ja. Zo'n weerseffect, dat zien dus deze mensen hier onmiddellijk op hun schermen. Die merken dat in de gasvraag en die passen dan vervolgens het transport er ook op aan. Daar springen ze meteen op in? Daar springen ze meteen op in. Waar ze continu mee bezig zijn, is ervoor te zorgen dat Nederland elk uur, elke minuut, kun je eigenlijk wel zeggen, voorzien is van gas. Dat dat altijd betrouwbaar, altijd veilig is. En daar vormen zij een essentiële schakel in. Uw aardgasreserves ruikt je een keer op, dat weten we al jaar. Maar hoeveel aardgas is er nog? In ieder geval genoeg voor mijn leven en die van mijn kleinkinderen. Ja, het is 15 denk ik, 20. 46 jaar. Ja, 200 jaar dacht ik. Geen flauw idee, maar heel lang is het niet meer. Daar heb je geen idee van. Geen idee. Nee, eigenlijk heb ik daar geen idee van. In Nederland hebben we naar schatting nog gas om 2050. En internationaal is er zelfs nog genoeg gas voor de komende 200 jaar. Dat gas dat moeten we zo goed en efficiënt mogelijk gebruiken, dat is één. Ten tweede kunnen we proberen om de leeftijd, het leven van die gasvelden te verlengen. En er zijn een aantal technologieën voor. Liek als stikstofinjectie.
Stikstof uit luchthellen kan via nieuwe en bestaande boorputten in een gasveld pompt worden. De stikstof trouwt dan als het ware de laatste bietjes aardgas uit het gasveld. Op deze wijze kunnen we met eenvoudige middelen, we hoeven niks extra's te doen, we hoeven geen putten te boren, kunnen we toch zo'n 10% extra uit zo'n veld halen. GasUnie had een netwerk van haatleidings opgebouwd dat zo'n 15.000 kilometer lang is. Want we hebben gas voor eigen gebruik, maar we verkeepje het ook naar Duitsland of Engeland. Boppen dat keepje we gas uit Noorwegen of Rusland begelijks. In dat hele verkeer spelen we een centrale rol. De gasrotonde zat dat hier. Waarom is die gasrotonde nou zo belangrijk? Nou, hij is belangrijk. We hebben nu als Nederland natuurlijk nog enorm veel gas. Dat is een fantastische positie. Maar je wilt ook op de lange termijn wil je ook gas blijven hebben. En dan zul je het ook vanuit hele andere plekken moeten halen. En dat betekent dat je als Nederland dat je een aantrekkelijk handelsland zult moeten zijn. Dat is een positie die je niet zomaar krijgt, die moet je bevechten. Een van de manieren om dat te bevechten is door te zorgen dat je een fantastische infrastructuur hebt. En voor ons betekent dat dus investeren. Het betekent grote klussen waar heel veel werkgelegenheid mee gemoeid is. We praten echt over duizenden manjaren. Op die manier kunnen we tot in lengte van dagen kunnen we onze gasvoorziening in Nederland zeker blijven stellen. En nog een nieuwe manier om uw gasvoorziening op peil te houden is green gas. Gas begelijkt uit koolstront opwaarderen ter aardgaskwaliteit voor veilig gebruik thuis. Er wordt nu al groen gas, biogas uit GFT-afval of ander afval wordt gewonnen, uit biomassa. En als een duurzame toevoeging op aardgas in het systeem gebracht. Dat is het mooie van de gasvoorziening. We zijn al een gasland. Je zou over enkele jaren al een aantal procenten van de Nederlandse aardgasvoorziening vergroend kunnen hebben. 5 bijvoorbeeld. Dat klinkt niet als veel. Dat klinkt niet als veel. Maar dat is hetzelfde als een groot windpark op zee. Alleen veel betaalbaarder. In Bijlen werk je een squalle, een zwembad en de zuivelfabriek aan een uniek warmwatersysteem. Maar voordelen voor alle deelnemers. Dit is onze warmwatervoorziening. En dat komt vanuit de zuivelfabriek. Het overtollige warm water wat ze daar hebben, dat komt via een aparte leiding. Via het zwembad, wat in eerste instantie al werd verwarmd, komt dat bij ons op school terecht. Nou, dit hele gebouw wordt dus verwarmd door restwarmte. En daar profiteren wij van. Ook de tussentijdse uitbreiding die we hebben gehad met 2 lokalen. Ook daar vindt de verwarming plaats door het water. De zuivelfabriek in Bijlen broekt een soort energie. In het productieproces ontstaat ook een soort restwarmte. Oertallig warm water. Nou, vroeger hadden ze daar bassins voor, buiten, vijvers, waarbij het water afgekoeld werd en dat het dan weer teruggevoerd kan worden naar koeling, naar de waterzuivering toe. Het is eeuwig zonde dat je zoveel energie, dat je dat zomaar zou lozen op het openbaar water. Terwijl je dat prima kunt gebruiken. En zo ontstaat het idee om de squallen en het zwembad te broeken om de restwarmte te verwerken. Nou, het is voor het zwembad mooi, daar kunnen we eigenlijk alles mee verwarmen. Zowel het zwembadwater als de hete lucht, alles kunnen we mee verwarmen. Dat is natuurlijk heel mooi voor dit bad en natuurlijk voor de gasten die hier dagelijks komen. Dat scheelt heel aardig in de portemonnee, de toegangsprijzen kunnen laag gehouden worden. En als je het normaal verwarmt ben je 150.000 kub gas kwijt. Door deze unieke samenwerking bespaart ons dat op jaarbasis zeker 100.000 kub gas. Je moet er wat voor investeren, maar daarnaast kun je de cv-ketel die je normaal gesproken moet aankopen en moet onderhouden, die kun je achterwege laten. Dus het geeft alleen maar voordelen. Ja, in 2015 moeten er in Groningen, Friesland en Drenthe 100.000 voertuigen op een duurzame brandstof rijden. Nou, een van de mensen die dat al doet is Cindy en zij woont hier in dit prachtige huis. Hallo. Hallo. Want jij rijdt duurzaam. Wat doe je dan precies? Ik rijd in een elektrische auto. Oké. Hoe werkt dat?
Ja, het is een auto die rijdt op stroom, dus die rijdt niet op benzine of diesel. En dat betekent dat ik de stroom uit gewoon een stopcontact haal, uit een laadpaal. Dus ook als je 5 minuten bij de supermarkt moet zijn, dan moet je hem aan de lader hangen? Nee, je moet wel anders denken, anders omgaan met rijden. Met een benzineauto rij je totdat je leeg bent en dan ga je tanken. En met een elektrische auto moet je eigenlijk, als je stilstaat, elk moment gebruiken om weer bij te laden. Ja, ik word wel nieuwsgierig. Kan ik hem zien? Of... Natuurlijk kun je hem zien. Ja, te gek. Oké. Nou, je hoort echt helemaal niks, hè? Je hoort bijna niks. Jee. Is het niet eng? Nee, ik vind het niet eng. Maar het is wel iets waar je rekening mee moet houden. Omdat mensen jou ook niet horen? Ja, klopt. Of, ja. Waarom ben je eigenlijk elektrisch gaan rijden? Ja, elektrisch rijden is toch een stukje schoner dan met gewone brandstof, benzine of diesel rijden. Ja, elektrisch rijden heeft natuurlijk best wel wat voordelen. Want je hebt geen fijnstof in de lucht, geen roet. Het is hartstikke schoon. En ook de prijs is nog eens een voordeel. Want rijd je een stukje van 150 kilometer, zeg van Emmen naar Harlingen, dan kost je dat met benzine zo'n €15. Maar rijd je met een elektrische auto, kost je dat nog maar €1 of 4. Ja, dat scheelt natuurlijk nogal. Moet je hem wel aan de oplader leggen daar natuurlijk. Want 150 kilometer is nu ongeveer de maximale afstand op 1 lading. Dat wordt straks 400 kilometer, toch betere accu's. En er komen snellaadpunten voor kortere laadtijden. 150 kilometer lijkt misschien weinig, maar de meeste mensen rijden nog geen 70 kilometer per dag. Dat valt dus best wel mee. Bovendien komen er in heel Nederland binnen 2 jaar 10.000 nieuwe oplaadpunten bij. Oh, hier staan er 2. Ja, 2 laadpunten. Oké. We gaan hem even aan het laadpunt aansluiten. Hé, maar dit zijn dus jouw accu's? Daar zitten mijn accu's in. Ja. Je hebt best wel wat ruimte. Ja, maar het is een omgebouwde auto. Als je een echte elektrische auto koopt, dan is het allemaal helemaal verwerkt in de auto. Dan heb je gewoon je kofferbak. Oké. Dus hij is nu aan het laden? Hij is nu aan het laden. Oké, waar gaan we heen? Die kant op. Ja. Douwe Zijlstra is een pionier. Als eerste in Friesland begon hij de donk van zijn melkvee om te zetten in biogas, waarmee een grote generator stroom maakt voor 1250 huishoudens. Maar dat kan beter. De restwarmte en CO2-uitstoot van de generator worden gebruikt in een experiment, het kweken van algen. Die eten CO2 en zetten het om in zuurstof. En van de algen kun je onder andere milieuvriendelijke verven maken of biobrandstoffen. Dat is hartstikke mooi. De kwekerij hebben we op rit. We weten hoe we het kweken moeten. De afzet dat leidt nog. Dat we zeggen van nou, waar is de mogelijkheid tot afzet? Een experiment dus, maar dat past prima bij Douwe. Ja, het pionieren dat zit er wel wat in. Het had een heel grote verzetten. Ja, je krijgt invallers met heikwerks en maaivaller. Dat is wel slagend. En dat jou te drijven om toch terug te zetten. Ja, ik vind dat mooi. Het draagt bij aan de duurzaamheid van het bedrijf en in het hele agrarische leven. De algenteelt had nu al een ontoonbaar effect, maar een opmerkelijk resultaat. En zover dat wij weten, zijn wij de eerste die het CO2 negatief mogelijk produceren kunnen. Dus dat houdt in de CO2 optimaal benutten. Dan stoten wij minder CO2 uit dan dat wij opnemen. Dat is echt, ja, vinden wij wel heel bijzonder, ja. Dat weer toch weer van deze week. Na week zullen we weer op pad met de warmtekamerauto, zullen we elektrisch varen, zelfs zinneboilers bouwen en gaat het door energiecentrales en CO2. En nog volle meer. En dan.